Gewoon wij zitten er zo'n 140 bijen op de Gielgorde in Mangem. Maar Joert binnen dat er maar 14. En die zitten hier omdat ze om wat voor reden dan ook thuis even net te plak kennen. Maar het meeste baat online. Je hebt de wiektaken er ook nog bij, denk ik. Hoe gaan we het rekenen met Jim? Femke, hoe is dat die onder elkaar of op een oren wijze? Juist er werd bekend dat het kabinet nije wieken de squallen weer iepen hebben wil. De masters en juffen binnen de wie is mij, maar daar ben ik wel zwargen. Alsof ik een soort proefpersoon ben van, oh ja, dat kan dan wel. Hè? Alle leerkrachten die elkaar weer zien komen hier in de squallen. Maar we maken maar bij één persoon daar op visite komen. Dus nou, dat is wat het dubbele gevoel. Ja. Maar we zijn natuurlijk heel blij om de band weer echt waarom te zien. Bij de familie Jansen in Mangem binnen ze nou al weekend waande met thuisonderwijs. En dat gaat net onaardig, al is mem wel een strange juf. Omdat mijn moeder echt heel lange uitleg heeft en ze is te streng. Nou, zit je thuis te werken. Wat vind je ervan? Niet leuk. Nee? Want? Waarom is het net leuk? Want dan kan ik ook niet met mijn vriendinnen zien. Met z'n treien zetten ze te werken in een eigen hoekje van de kamer. Net ideaal, maar het werkt. Eentje zit dan naar boven op haar kamer, dat is de oudste, die zit op voortgezet. Maar nee, uiteindelijk gaat het prima. Nou ja, mijn man is af en toe bij tijd en wijle is hij thuis en soms is hij op pad voor zijn werk. Nou ja, en zo gaat het hier een beetje, maar het gaat goed. Maar ik ben blij als ze straks wel weer aan de slag kunnen op school. Dat is het mooiste voor iedereen. Dags binnen ze hier heel wie is dat ze dagelijks wennen squallen mij. Leuk, want dan kan ik mijn vriendinnen weer zien en zo. En ik de band die het Joert wol op squallen zetten, binnen de wie is mij dat ze nije weekend net meer haast alleenig in de klas zitten. Mist dat wel? Ja, ik zie het heel volle meer. De onderwijsvakbonden maakt je haar wol zwargen en door de oproep docenten voorruimte aan bij vaccinatie. Op de Gielgorde denken ze daar extra over. Ik denk van het wordt inderdaad nog zo lang voordat wij misschien onder beurt komen. Dus ik ben er zeker een vaststander van zo snel mogelijk de leerkrachten vaccineren.